Het is een enorme klus voor woningstichting Wonen Zuid. Op de Donderberg in Remund moeten meer dan 100 gezinnen het tijdelijk herwoning uit vanwege een grootschalige renovatie. We zijn nu bezig met 116 woningen het riool te vervangen. Dat is asbestriool. En daarna doen we ook gelijk de vloeren vervangen en die weer opnieuw aankleden. Dus een hele klus heb je. Jazeker. Want natuurlijk ook een kort tijdsbestek. En mensen moeten de kinderen natuurlijk niet in de woning blijven. De begane grond moet vrijgemaakt worden. En jullie moeten er tijdelijk weg. Dus dat heeft nog wel wat aandacht nodig. Ja, nog wat gaat impact voor de mensen die tijdelijk uit het huis moeten. Waar blijven die mensen? We hebben daar hotelwoningen voor ingericht. Hier ook direct in de buurt, zodat mensen ook natuurlijk hun gewone kunnen doen. Veel mensen hebben hier kinderen. Dus het is ook van belang dat die natuurlijk gewoon naar school kunnen gaan. Dus we hebben daar een paar appartementen voor ingericht en een aantal eengezinswoningen. En mensen werden daar ontzorgd. Ze kunnen daar eigenlijk met een koffertje aankomen en verblijven daar 2 tot 3 weken en dan komen ze terug in hun eigen woning. Mensen moeten tijdelijk de woning uit in verband met de asbestsanering. Dus nog niet eens zozeer vanwege de zwaarte van de ingreep, maar echt vanwege de asbestsanering kunnen ze niet in de woning blijven. En dat heeft te maken met vooroverlast en koelruimtes, stangoverlast. Dat heeft vervolgens wat te maken met al de stadsverwarming, waar nog buizen van in de woningen logen onder. Nou, dat duurt allemaal helemaal gesaneerd. Dus we denken echt dat dit voor de mensen echt een verbetering is waar ze heel veel plezier van gaan hebben. Ja. Is dat ook een van de taken van een bewonersvereniging? Dus dit soort problemen aan de kaak stellen en zorgen dat opgelost wordt? Ja, ik zal niet gaan springen in de geschiedenis, maar we hebben dit dukker aan de orde gesteld. En uiteindelijk zien we er samen met Wonen Zuid in geslaagd om dit probleem op bloer te leggen. En dat het nu tot een oplossing komt. En dus kan het zomaar gebeuren dat ze bijvoorbeeld Pekskesavond niet in die eigen huis kunnen vieren. Gelukkig maar dat de goed heiligman dat ook ter oren is gekomen. Eingezin gewoon van verrassen vandaag. Wat gaat er gebeuren? Ja, vandaag is Sinterklaasjarig. We hebben een beroep opgedaan om de stoomboot gaat uit te stellen. En hij is zo vriendelijk geweest om vandaag nog tijd te maken om samen met ons een gezin te verrassen. En we gaan hun ontbijt aanbieden. En uiteraard hebben we gehad voor de kinderbios. Dat is een van de gezinnen die dus van de woning gerenoveerd. Ja, klopt. Ja. En ieder gezin krijgt uiteindelijk als ontbijtje in hun nieuwe hotelwoning aangeboden als welkom. Ja, ludiek hè. Dat op zaterdagmorgen een keer aantreden in plaats van toest. Dat is weer eens wat anders. Ja, leuk. En daar eens kijken wie Sinterklaas ontvangen wordt bij het gezin waar we naartoe gaan. Ja, erg leuk.